Het enorme evenement Rescue op de boulevard in Vlissingen gaat niet door. Het zou al over 3 weken zijn. Maar de organisatie heeft haar zaakjes niet op orde, zegt de burgemeester. Deze zaken kunnen geen verrassing zijn. Er wordt al langere tijd geadviseerd zaken toe te voegen, tips gegeven om dingen anders aan te pakken. En verder in deze uitzending. Roep om cameratoezicht in Douwendalen. En wat de ziekte van Huntington met je doet. Goedenavond. Rescue Vlissingen gaat niet door. 3 weken voordat het evenement, waar 50.000 bezoekers verwacht worden, los zou barsten op de boulevard, gaat er een streep door. De gemeente weigert een vergunning af te geven. Een boulevard vol ambulances, brandweerwagens en legervoertuigen. Dat is Rescue Vlissingen, het grootste hulpverleningsevenement van Nederland. Op 17 augustus zou het evenement voor de 12e keer plaatsvinden. Maar volgens de gemeente Vlissingen zijn de plannen niet op orde en kan het feest daarom niet doorgaan. De laatste keer dat het plaatsvond, 2018 alweer, hebben we toch met elkaar moeten constateren dat het erg druk was. En dat er op een aantal plekken echt extra maatregelen nodig waren. Volgens de gemeente zijn de plannen voor dit jaar niet toereikend. Hoe regelen we grote groepen en ook bij incidenten op de boulevard bijvoorbeeld. Maar ook de medische planvorming is nog niet op orde. Er zijn veel vraagtekens bij de tekeningen die zijn aangeleverd. Kijk, ook voor ons is het balen, laat ik dat nou maar eens heel simpel zeggen, dat dit evenement niet doorgaat. We zijn maanden met elkaar al in gesprek. Daarbij zijn ook echt indringende adviezen gegeven om zaken aan te passen. Helaas is dat onvoldoende in de aanvraag teruggekomen. En dan valt het doek. We gaan naar verslaggever Lonneke de Klerk. Die is op de boulevard. Ja, Lonneke, het regent verontwaardigde reacties. Zo kort van tevoren de boel helemaal afblazen. Hoe kan dit? Ja, zo'n groot evenement, daar komen natuurlijk mensenmassa's op af. De boulevard hier achter mij die staat tijdens de rescue altijd helemaal vol. En de adviseurs van de gemeente die hebben nu eigenlijk gezegd, de plannen voor dit evenement die zijn eigenlijk niet veilig genoeg. De gemeente heeft de organisatie tips en tijd gegeven om die plannen aan te passen, maar dat was helaas niet genoeg. En waarom hebben we nog niets gehoord van de organisatie? De organisatie heeft eigenlijk alleen nog maar gereageerd op Facebook en op hun eigen website. En daar zeggen ze eigenlijk dat ze heel verbaasd zijn over het besluit dat ze de vergunning niet krijgen. En ze willen graag weten van de gemeente waarom precies en wel voor morgenavond. En ondertussen onderzoeken ze ook of ze juridische stappen willen ondernemen. En daar horen we dus morgen meer over. Ja, en denk jij dat er een kans bestaat dat het alsnog doorgaat? Nou, daar was burgemeester Van den Tillaer eigenlijk glashelder over. Dit jaar helaas geen Rescue Vlissingen. Dankjewel, Lonneke. Ruim een jaar geleden werd voor de Middelburgse wijk Douwendalen een verbeterplan gemaakt. Om het imago van de wijk te verbeteren en een einde te maken aan overlast en criminaliteit. Er zijn inmiddels al wat voorzichtige resultaten geboekt volgens de gemeente. Maar er zijn ook mensen die vinden dat er meer gedaan kan worden. Permanent cameratoezicht bijvoorbeeld. Dat de gemeente en de woningbouwvereniging hun best doen de wijk Douwendalen te verbeteren, is onder meer zichtbaar in de Meanderlaan, waar verpauperde flats worden opgeknapt. De gemeente is ook actief op scholen zoals de Wilgenhof. De burgemeester komt leerlingen vertellen over veiligheid, bedrijven in de wijk wijzen op werk in de toekomst. Verder zijn er nog groepsgesprekken in de klassen, in de groepen 7 en 8. En dan vragen we gewoon aan de kinderen van ja, waar voel je je veilig in de wijk, waar juist niet. En daar kunnen wij als gemeente ook iets van leren. Merken jullie al effecten van zo'n project hier op zo'n school? Ja, niet alleen op deze school, maar in de wijk aan zich merken we effecten. En dat zijn de criminaliteitscijfers, die zijn in ieder geval flink gedaald. De overlastmeldingen. Maar jongeren missen nog steeds een eigen honk in de wijk. Een bezigheid voor de jongeren lijkt wel leuk. Opnamestudio, misschien een plek waar we kunnen playstationen. Ja, gewoon wat hij zegt. Zou het wat veranderen voor de wijk als dat er echt zou zijn? Jawel, wat meer jongeren zouden daar naartoe komen. En ja, lekker met elkaar bezig zijn, geen ruzie maken. En ook ondernemer en raadslid Jusser Jurden wil meer activiteiten. Zoals een multiculti-dag om alle nationaliteiten in Douwendalen bij elkaar te brengen. Tegen criminaliteit zijn volgens hem hardere maatregelen nodig. Het is wel een beetje een gevoelig onderwerp eigenlijk. Waarom kunnen we op bepaalde plekken geen camera's inzetten? Er waren wel camera's ingezet in Douwendalen, maar die zijn nu weer weggehaald. Maar het is ook aan mijn oproep voor politieke partijen. Denk eens over na om camera's
in bepaalde plekken in de Middelburg, maar ook in het centrum van de Middelburg. En hier in Douwendalen. En hier in Douwendalen, ja. Er klinken wat geluiden dat het allemaal niet snel genoeg gaat. Dat het plan Nieuw Perspectief niet genoeg oplevert. Wat zegt u dan? Dat het niet allemaal in zo'n korte tijd kan draaien. Als het gaat om vinden wij heel belangrijk, de criminaliteit terugdringen. Nou, dan zijn we daar in een jaar of 1,5 jaar al deels in geslaagd. Al kan er elke dag iets gebeuren. Dus dat vinden we het belangrijkste. En daarnaast preventief aan de slag. Dus zoveel mogelijk organisaties betrekken en activiteiten organiseren. Ja, zoals bijvoorbeeld? Wat gaat u het komende jaar doen? Een van de voorbeelden is met de voetbalvereniging gaan we aan de slag. Voetbaltoernooitjes organiseren na schooltijd voor de jongeren in de wijk. Hartstikke belangrijk. Want er zijn verder geen voorzieningen. Ja, er is huidig aanbod natuurlijk genoeg, maar daar willen we extra op investeren. Jongeren schreeuwen om een plek, om ergens te zijn. Dat horen we ook meerdere keren. Maar niet alles kan zomaar, dus proberen we naar de mogelijkheden van alles voor die jongeren zeg maar, te realiseren. 20 jaar lang stond hij klaar voor de bewoners van verzorgingshuis Cederhof in Capelle. Maar nu gaat kok Adrie van Ekkelen met pensioen. De bewoners worden nog 1 keer verwend met crêpes Suzette. Ja, ik heb van jullie genoten. Zoals je hier zit, zoals iedereen is, met al zijn gebreken. Maar we hebben veel plezier mee elkaar gehad en dat moet je ook niet vergeten in het leven. Ga je missen, ja. De bewoners bedanken Adrie met een afscheidslied, want ze gaan hem en zijn eten missen. Dat vind ik erg jammer, want hij is heel goed. Heerlijk is dat. Als hier kwam 70 kilo en nu weeg je 94. Dat was Adrie zijn schuld. Ja, natuurlijk. Er zijn geen medicijnen voor en je weet dat als je het hebt, het alleen maar slechter met je zal gaan. Ronald de Keesel uit Sint-Jansteen heeft de ziekte van Huntington. Zorgorganisatie SVRZ heeft een speciale polykliniek voor hem en lotgenoten. Die kliniek bestaat nu 5 jaar. En bijzonder is dat de medewerkers iedereen thuis behandelen. Ronald houdt, ondanks zijn vooruitzicht, de moed erin. Ik probeer zo goed mogelijk ermee om te gaan. En vaak lukt dat wel. Zeg dat maar dapper. Ronald, Sandra, daar zitten we weer, hè? Dat is weer 2 weken geleden. Ik ben heel benieuwd hoe het de afgelopen 2 weken is gegaan, Ronald. Want je had drukke weken. Zo ziet de polykliniek van Huntington eruit. Psycholoog Hermine de Bond van zorgorganisatie SVRZ in de tuin bij Ronald. Zijn vrouw Sandra is erbij. Deze keer ligt er een hele concrete vraag op tafel. Omdat je twijfelt van zal ik mijn rijbewijs wel of niet laten verlengen, hebben we afgesproken om dat te onderzoeken. Hè? Want dat kunnen we onderzoeken middels testjes bijvoorbeeld. Huntington is een erfelijke hersenziekte waarbij langzaam hersencellen afsterven. Na zo'n 10 tot 20 jaar kan een patiënt niet meer bewegen, lopen, praten en denken. De impact is enorm. Voor jou en voor mij is het heel vanzelfsprekend als we 's ochtends opstaan van oh ja, ik heb dit en ik moet daar naartoe en heb ik dat voor nodig. En eigenlijk bijna zonder na te denken ga je dat doen. En voor mensen met de ziekte van Huntington, bij wie het brein is aangedaan, is niks meer vanzelfsprekend. En moeten ze overal over nadenken en dat heel stapsgewijs gestructureerd plannen. Heel goed, dankjewel. Hoe vond je het om deze test te doen? Wel spannend. Kost veel concentratie. En... 5 jaar geleden begon de kliniek met 5 patiënten. Inmiddels zijn het door heel Zeeland 20. Hulp die er voor de ouders van Ronald, die ook kampten met de ziekte, nog niet was. Mijn moeders die hebben alles zelf een beetje uit moeten vinden. En daar ben ik heel blij met de steun die ik krijg vanuit de SVRZ. Vanuit de Huntington Poly, dat is een beetje wat ik tegenwoordig wel heel fijn vind. Dus dat... Hoe de ziekte verloopt is niet van tevoren te zeggen. Alleen dat het slechter en slechter gaat. Daarom is vooruitkijken, zoals bijvoorbeeld op tijd de badkamer aanpassen, ook zo belangrijk. En het uiteindelijke doel is toch dat mensen zo lang mogelijk thuis kunnen blijven wonen in hun eigen setting. Want dat is wat iedereen het liefst wil. Heel mooi vind ik zelf badkamer gekregen. En die is eigenlijk al dus dan aangepast
dat er ruimte is. Als ik straks in een rolstoel terechtkom, dan kan ik dus beneden en heb ik ook alle ruimte. En daardoor kan Ronald zo lang mogelijk thuis verzorgd worden. De dag begon met een zonnetje, maar het werd al snel bewolkt en in de hele provincie viel wat regen. Het werd 20 à 21 graden. Morgen wordt het vrij zonnig en ietsje warmer en daarna komt er per dag een graadje bij. Maar niet tot aan de 30 graden hoor, dat hebben we wel even gehad. Dit was Zeeland Nu, een fijne avond.